5, 4, 3, 2. De alarmbellen van de kloktoren gaan af. Wij zijn in Duitsland. Hier is de mening. Gelukt. Zit recht in de camera. Hé jongen, gooi het erbij hier. Is goed. Pas op voor die dolfijntjes, die worden hier overgesprongen, zo van die doen en die doen. Die gaan zo Voor de dolfinic. de keuken in, die gaan daar eten. Dat is de keuken. Dat is Veronique. Dat was die water. Dowodny, adres, Loka, to Krakau, Cisterno 14/2. Instructie. Met het uitzicht, het mooie uitzicht. En de toiletten. Nee, wacht, anders ga ik jou filmen, pas maar op. Nee, ik film jou dan. Maar, nou, dit was het kamertje. Dit is een Richard, we gaan nu vertrekken. Ik ben de Richard, ik ben niet een Richard. Ik dien aangesproken werd als de Richard. De Richard. oké. Coolbox, dit is het afsluit. Wat een prachtige zaal. Jongen, jij moet je camera's geven, honderd als ik gek. Nou, dat maakt allemaal niet uit. Dat doen we gewoon uit-editen. Vervolgens hadden wij hier heel leuk, tada, de Master Switch. Dit is hoe wij aangaan. Hier was een keukentje, daar hebben we net ontbeten, voor de rest zijn we niet geweest. Het is tafelschoor, look at this shit, Mac Tasty. En hier een flaprol. Wat gaat bij het vloggen? Ja. En dan hebben we hier prachtig wastafels. Gewoon prachtig. WC's. Oh, wat mooi. De lampen zijn ook weggestolen gewoon. Oké. Kijk, dat is toch gewoon quality shit, man. Mac Tasty. Dat is het einde van de vlog, joejoe. Dat is Richard. Ja, ik denk dat dat niet jou. Dit is niet mijn slechtste camera skills. Ik ga maar echt een man die Wat de fuck? En je Bobby. Hij doet gewoon hier op Nee. Als het goed is heb ik het op de film staan. Waar is de Bobby? Nee, ja, dat is al makkelijk. Hij is weg, oké. Dan maak ik een bocht uit. We zijn zojuist ingehaald door 4 vrachtwagens. Terwijl wij zeg maar al... Ja, waarvan eentje over de witte streep heen reed. En we rijden al 6 kilometer te hard op deze weg. Hier. Er komt meer. Het komt nog meer. Kijk, actie. Ga je echt gewoon 120 per uur zo. Ja. Oh, dat komt in de vrachtwagen. Ja. Kijk. Dit hadden wij met alle achtergrond, want die heb ik allemaal opgehaald. Omdat we de snelheid reden en we reden wel te hard. Ja, hoppakee. Nieuw. Toen was het van, oh wacht, shit, dit is zo'n ding weer een beetje Ja. op. Als ik dat weet, dat ik niet heb.
2500 gewonden in Beirut. De Poolse culinaire keuken. Nou, we zitten hier om 10 uur 's avonds. Fuck off. Met pizza buiten op een bankje in Krakau. Omdat we uit het winkelcentrum moeten, omdat die dicht gaat. Top. Welkom bij deze vlog. We zitten te pizza eten. Hij is lekker. Dit is het ontbijt. Het is mooi, het is lekker drinken. Poolse winkel. Dit is authentiek Pools ontbijt. Hier eten ze allemaal pizza. Het is een heel mooi Pools winkelcentrum. En Willem heeft hier een iPad gesloopt. Het is gewoon een mooie website dit. TheAnnoyingSite.com voor al uw verneukte computers. Hij doet er echt gewoon niks meer, hè? Kijk. Goed. Wauw. Doe eens nou eens inzoomen. Inzoomen? Dat kan ik. Met dat ding inderdaad. Oh, kijk eens. Zoom. Wauw. Wow. Hij volgt Willem nou. Op vakantie. Jij hebt mijn verslag gemaakt. Flying Tiger. Je kan zo inderdaad het bericht niet aanklikken. Nee, niet die. Vind jij er hier allemaal van, Willem? Ja, er zijn hier fucking veel Pokestops en ik ben addict geworden door een bepaalde persoon die ook mee is op vakantie. Dus ja, nou ben ik echt zwaar verslaafd. Deze. Door film. Kijk, het is gewoon mooi. Richard, hoe lang staan we hier nou al? Zo lang dat ik een timelapse aan het maken gegaan ben. Hoe gaat het met de timelapse? Oh ja, dat doet Ja, hem dat al. gaat goed. En we zijn hier zo voor dit hier bezig. Ja, hey meisje. Wat doen we hier? Hey, Je kan natuurlijk ook gewoon deze even Wat doen we? uitknippen. Foto maken voor mijn ID-pasje. Je kan deze ook vierkant uitknippen. Oh ja. en zo. Fotoshoot, jeet. Hier is 6 gelukt. Oké. Wat? Iris, mening? Gelukt? Ja, denk ik wel. Oké. Zijn we klaar? Ja. Als oma een taart bakt, dan hebben we een Bak oma. Hallo, dit is een nieuwe vlog. Dit is vuur, yes. Tsjechië landschap. Where we at, Richard? Tsjechische Eifel, we are 60 kilometer from Brno. Yes, dit is very goede weg. Het is een soort van Eifel, daar is mooi.
Daar is niks. Dus Daar is niks. Karl Marx standbeeld stond er net. Hebben jullie nog wat te melden? Mijn make-up lukt niet. Joe. Auto. Trekkertje. Waar is het trekkertje? Ik zie Ook een trekkertje komt eraan. dat is CO2 zeer goed. Is het? Twee neutraal. De CO2-neutraaltje. Toe is helikopter. Dit is al voor deze vlogje. Wij zien we later alligator. Het stijl. Stijl omhoog. Ik heb na jou denk ik het meeste gefilmd nog. Helemaal niet. Willem doet ook veel filmen. Ik heb ook veel gedaan. Ja? Richard, wat hebben wij hier? Ja, ik moest wachten, want ik hoef niet op een foto staan of zo. Volgens mij is dit Stilstaan. een natural habitat of Instagrammers. Ja. Verieerd. Een heel spontane foto die niet spontaan was, want ik werd uit het beeld gehaald, dus dan is het niet meer, dus dan is het in scène gezet. Is in scène gezet, dus Oftewel, fake nieuws. Instagram is fake nieuws. Fake nieuws. Deze dames hier is zeer fake nieuws. Pas maar op. Dit is het einde van de vlog. Joejoe. Het is weer tijd voor een vlogje. Het is slaaptijd. Hier hebben we een Richard, daar hebben we een Veronique. We hebben daar in de verte een Iris. Het is Wenen, Ik Willem, Iris, Veronique. Veronique doet niet aan mondkapjes, wij allemaal wel. Nee, het ziet er echt wel leuk uit. Het is Veronique, dat is een band. Is niet goed. Is niet goed. Very kapot. Die is niet blij. Dan trilt deze hele brug. Dat is echt... En dan gaan mensen hier op steppen. Weet jij het? Nou ja, ik dacht dat er ergens dit bij de metro langs ging, maar dat was het niet. After movie. All the movie material. We gaan om 11:10 momenteel hotels opzoeken, dan wel appartementen op boeking, omdat we hier zeer graag niet willen blijven. Richard, vertel eens jouw doucheervaring. Het was met zaklamp douchen, want douchelicht ging uit na 2 minuten. Hallo jonge dame, wat is er aan de hand? We hebben hier Richard. Richard, waar zijn we nu? Budapest, op straat. En hoe staat het met u? Het is heet. Het is heel heet. Heb je een beetje Slaaptekort. Ja, ik wou wel zeggen, heb je een beetje lekker geslapen? Nee. Heb jij lekker geslapen? Verrassend genoeg was het niet zo shit als dat jullie het hadden. En ik had mijn kussen nog aan Veronique. Ratjes. Hier nog eentje liep onder Richard door.
Maar nee, ik had semi-goed slaapje. Zonder hoofdkussen, alleen deken en pallet. Yes, very nice. En doe maar... Het is fucking heet. Dus we zoeken alle schaduws die we kunnen, die pakken we. En zeg maar daar zo verderop zie je heel misschien mist. Van die koelmist, die proberen we allemaal te vatten. Zo, dat daar, die proberen we allemaal te vatten. Want het is koud. En wij zijn warm. Maar Richard, jij zwaait van wel? Doei, tot de volgende keer. Gaat dus voor de zeeën. Zeeën? Willem, update van de weersituatie. We hoorden net rommel en nu voelen we langzaam een druppeltje hier en een druppeltje daar. Ja. Vervolgens zijn we bij fucking Disneyland Parijs of zo. Wat is dit voor gigantisch kasteel? Jezus, Wacht, ik man. draai even camera. Welkom bij het vervolg. Dit is fucking Disneyland Parijs, man. Kijk dit kasteel. Holy shit. Dit is Disneyland Boedapest. Ja, dat telt ook. Moet je kijken, man. Kijk dat dak. Dat is echt Oeh, vet. serieus, hebben ze ook 8 banen hier? Hebben ze hier 8 banen vraagt Richard? Dit is Disneyland Boedapest. Disneyland Boedapest. Oh. Allemaal dezelfde foto. Jazeker. Ik ga ook even dezelfde foto maken. Nee. Het is misschien wel heel klein. En dit zie je dan echt niet meer. Willem, een updateje over het weer. Nog meer rommel, nog meer harde rommel. De alarmbellen van de kloktoren gaan af. Dat is sowieso niet omdat het tijd is van weet ik veel hoeveel klok, maar gewoon omdat het zeer hard gaat regenen. Dat is straight facts, dat is zeer waar. Gaat het niet om de Duitsers komen? Oh ja, dat kan natuurlijk ook de Duitsers komen. Dat zal de rommel wel zijn. We zijn op vakantie. Sommige mensen hebben het niet zo veilig. Zo nou met de veiligheidsnormen. Na vakantie op... Daar heeft Veronique de schoenen uitgetrokken. Ja, dat is echt Zegt wie? Zegt wie? Dat is Veronique. In de natuurlijke habitat. Winkel 6433. Ik zit hier al 2 uur. Het is zo incapabel dat het zelfs niemand slaapt. Ik word nu op mijn bek geramd. Dit is mishandeling, dit gaat rechtstreeks naar de politie. Ja, Goedenavond dames en heren, welkom bij een nieuwsuitzending. We weten hoe corona verspreid wordt. Het is door de 5G-mast, hier in de grond. Dit is T-Mobile Telecom. Makia, dat betekent gewoon... Hongaarse Telecom, dat is... Willem is bewijs aan het verzamelen dat de politie hier corona verspreidt. Het huis van Orban. En iets van een theater of zo. Ja, ik weet het. Wat doe jij doen? Dat is zeg maar standaard. Een super langzame selfie Ja, proces. die komt er niet in, Willem. Je bent Kom rechtop aan het filmen. Is het denk ik ook een foto? Is dit een Zo, foto? zo, Of wacht. wat? Ja, kom hier dan jongen, Wat wil Downy. je- We gaan op de wat wil je- foto. Wat wil je eens achter... Kijk, uit dat val ik. Ik sta foto. Lachen. Wacht. Ik sta val. Dat zei ik ook al. Paardmeisje. Fuck is dit nou weer? Hallo, Openbaar die, vervoer vlog. die in de busje. God sta ons bij. Het is warm. Ja. Mondkapje en warm minder plezant. Willem moet het uitzetten. Dan heb je... Richard, wie komt ons halen? Wie komt jou halen? Nou, ik hoop Veronique en Iris dadelijk. Neem ik aan, want anders hebben ze kwijt. Oh, wat is er dan met ze? Ze zijn hier in de souvenirwinkel. Ze zijn een souvenir te kopen. En nou ja, het is niet dat dit vandaag de eerste souvenirwinkel is. Of de tweede.
derde. Of de vierde. Of de vijfde. Hoeveel souvenirswinkels hebben we al gehad? Oprecht, ik gok oprecht meer dan 15. Oké. Nee, het is een wonder. Washi. Wajo. Nou, we hebben iets gekocht. En toen dacht ik dus dat het goedkoper was in de vorige winkel, maar dat was niet. Hier was het goedkoper. Soeka. Easy. Het schilderij hing scheef volgens Willem, dus Willem had het gefixt. Ik probeerde het, maar dat ging niet. Nou, dat schilderij op de grond. What the fuck? Wacht, serieus? Je hebt het goed gefixt, Willem. Ik had het niet gefixt, want ik kon het niet fixen. He's spreading lies. Willem heeft er wel aangezeten. Dat is wel waar. What the fuck? You. Oké. Is je nog heel? Maat. Wat de fuck is hier gebeurd? Ja, ik hoorde een donker. Toen was dit kutding eraf geflikkerd. Willem had hem gisteren geprobeerd recht te hangen, want hij hing scheef volgens Willem. Veronique doet koken. We hebben geen snijplank en we hebben deze pan. Alleen deze pan. Hier gaan we. Pita broodjes maken. Willem doet papieren in zijn broekzak als hij het gaat kassen. Want dat. Waarom deed je dat ook alweer? Dat is handig of zo? Dus dat is goed voor de. Het is goed voor het milieu. Wordt het direct afgebroken, weet je wel? Ja. Zie je hoe dat werkt? Kijk maar, is het goed afgebroken, Richard? Je ziet goed afgebroken al in mijn broekzak. Hoe gaat het? Wat ben je aan het doen? Nou, het zit tussen je oren als je moet huilen van een uitstel. Ik ben gewoon emotioneel van die machtige stappen. Die had net van een jongen. Dus dat komt daardoor. Wat een kut uit! Ik zie geen ene stukje. Nou hier, dat ziet er niet uit. Die andere helft ging perfect. Ja, dat is ook een goeie. Dus hier, ik sta hier met een broodmes. Ja oké, ik ga het nou weer ook een vleesmes. Ik kijk nou eens voorbij. Er komt echt tussen. Kijk eens even recht in de camera. Richard, wat heb jij net gegeten? Ik heb een heerlijke pizza broodje met gehakt. En we hebben champignonnetjes en ui hadden we er doorheen gedaan en paprika. Ja. Ja, dat is lekker hè? Ja. En wat nog meer? Nou, Veronique en Iris hebben knoflookconcentraat gekocht. Het is geen knoflookzout, het is knoflookconcentraat. Hoeveel is dat knoflook? Kijken. 70% rauwe gehakte knoflook. En Veronique had lekker klodders erin gedaan, want die wist niet dat het gewoon een knoflooksaus was. Of die dacht dat het knoflooksaus was. Knoflook op zijn komkommer. En dat deed hij opeten. En hoe smaakte dat, Richard? Heerlijk. Dus zonder nu kijken we naar het vooruit. Oh ja, ja. Als ik dat doe, hè, dan valt hij na 5 minuten uit van de... Heb je nog stroom? Heb je nog stroom? Nee, niet zo. Dat is niet waar, je hebt niet stroom. Nou, ik doe bloed in spiegelen. Ik doe het hier, dat zijn niet omhoog. Hij is niet meer. Hij komt. Probeer generatie. Nee! Oké, ik heb een stroomkabel, maar dan is hij kapot. Ja, dat is wel vies. Dit vakantiepark, er bestaan letterlijk, inclusief mijn auto, 3 auto's. Dit is top. Dit is het huisje. Dit is wat we willen. Het is vorig jaar aangelegd en er is nog echt helemaal niemand in het park. Het is krap, maar echt super vet. Allemaal nieuw en schoon. En Dat is nog iets onder de dit is wc. de kamer van Willem en Veronique. Met eigen badkamer. De spiegel, dat ben ik. Dat is Willem. Badkamer, de andere kamer.
Vol. Dat is super klaar. We worden achtervolgd. We vermoeden dat dit de KGB is. Nee, ja. Of wordt er nou achtervolgd te worden door de Russische geheime dienst? Best wel bijzonder. Ja. Ja. Ah, nee. Gewoon Wij liepen net daar. een punt. Hey, Daar beneden, dat daar is liepen wij, hè? mama, kijk. Sweet. Dat is ons vakantieparkje. We zijn hier om uit te rusten, Willem. Wat doe je? Sporten, jong. Moet aan de spieren werken. De lokale kindjes in de speeltuin. Heel hard wegrennen, joe. Ik heb hem gevangen, terwijl de tabakje hier, kijk. Hey, ik ben gewoon slim. Ik ben gewoon aan het drinken, oké? Hier is hij, hè? Hij is aan het verdrinken en hier is de radler die ze nog niet op had, zoals je kunt zien. Willem, doe je best. Nee, fuck off. Ratelen, verleuk de ratelen niet. Hij valt aan. Ja, nee, weg! Dat is mijn radler! Hey! Ja, wacht. Doe je mes erin. Het is een ranzig beest, zeg. Ja, ik heb zijn brein geplet. Oh mijn god, dat ding is mega. Hij is fucking eng, oké? Laat hem met rust! Laat hem nou met rust, hij doet je niks. Ga gewoon zitten, hij gaat vanzelf weg. Hij zit daar gewoon een plantje te doen. Dat beest is eng. Laat hem gewoon zitten, heb je er een foto van? Ik ben aan het filmen. Nou, top, maar laat hem lekker zitten, want als hij klaar is, gaat hij gewoon vanzelf weer weg. Hij deed me aanvallen. Ik deed Ja, nog omdat niks. jij hem sloeg met een fles. Nee, ik deed nog niks. Ja, kunnen we? Ja, oké. Ja, nou kijk, er zit dus een mot. En Willem en Iris zijn zo bang. Auw, flikker op. Ga weg. Dat ze letterlijk de deur op slot doen, zodat de mot niet naar binnen komt.
Jij deed hem op slot, ik deed hem alleen dicht. Ja, om jou buiten te houden met je fles. Kom. Binnen We te zijn houden. aan het aanvallen met een fles. Maar het is een mot. Motten doen niks. Ja, dan denk je aan de linkerkant van de weg fietsen. Nee, fiets niet. Het is echt gigantisch. Willem berg klimmen. Ja, maar oprecht, kijk die bergen. Dit is echt dit is hardcore Corsica vibes. Nee. Ja, volgens mij Adriatische dat Zee ook, met hè? eilanden. Kijk, wij zijn hier. Het is hier super mooi. Daar is Willem. Aan het redden. Waarom? Zou die Hij vindt het interessant. interessant. Als je valt, hè? Dat is de auto. Net waren we er bovenop. En Willem is ontsnapt. Wat de fuck is hij daar naar beneden aan het klimmen? Niet mijn idee dit. 30. Message staat er wel trouwens. Ja. Maar vandaag hoef ik geen competitie gehad. Nou, bedankt. Dat is wel een luggetje eigenlijk zo. Ja. Veronique is pannenkoekenmix aan het maken. Gaat het goed? Nee, niet echt. Ik heb geen beslagkom. We hadden geen pannenkoekenmix. We hebben geen mixer. Het gaat echt top. Jee. Goed. Goed. Heet. Yeah, where the radio station resort is there, a bit below. Ik zie er echt niet uit, maar het gaat niet uit. There's quite a bit of Bij de vissen is Richard! Ja! Jij zelf ook mee, ik ook mee. Wat zei je, Vero? Mijn ogen. Het doet zeer. Ik zie niks meer. Auw. Zit hier een vis? Willem zoekt een vis, hij zit gewoon daar. It's a fake. We just put it here. Je mag... Willem, echt serieus. Wat? Heb je hem nog niet gezien? Wat is? Heb je hem nog steeds niet gezien? De auto's. Dat is Willem. Ik ben Spider-Man geworden blijkbaar. Ik ben blijkbaar verbeterd door een spin in mijn arm. Hij is verbeterd door een spin in zijn arm. Very Gucci, dit is. Dat is een man. We zijn in Malinska. Toch Willem? Zo. Zeker. Dan hik ook mooi op de film. Willem doet flip. Nee. Een hele mooie flip. Ja, dikke I. Je mag hem omgooien. Het Het gaat wordt, ook in een pita broodje, dus. Scrambled eggs bij Zo deze. deed hij dit ook bij de pannenkoeken. Nee, zo kon ik het veel beter weten. Willem, hoe laat is het? Je moet op, oké, anders past het niet. Het is 9:22. Wat zit daarin?
7%. Dus jij maakt vol of leeg? Nee. Ja, en dan glas melk op. Welkom in Kroatië, waar we even oversteken over de snelweg. Wat de fuck doet zij? De vrachtwagen voorbij is. Is er trouwens ook niet gewoon de kleren van dit benzinestation aan? Willem? Hoe heb jij je muziek hier op de box? Mijn fucking DS, jong. Heb ik die cup voor iets meegenomen, hè? Precies. Ah, perfect symmetrie. Weet je schaken? Oké. Nou is het lampje groen. Ja. Willem staat trouwens op een hele mooie stellage. No van everything is ugly. I don't think so. Richard, wat is er zojuist gebeurd? Ik zet hem recht op het mijn andere. Is het gelukt? Is het raam open? Nee. Maar we weten nog wel. Dat is David. Hoi. Deze knoppen die zijn niet. En hoe heet deze stad? Graz. Hi. Wat is dit? Een weet ik veel, bouwval. Dat is een trap. Richard, waar zijn we? Dit is trap. Graz. Hallo. Heel hoog, ze zijn allemaal moe. Hallo Iris. Hoi. Je bent nog niet in beeld. Daar is een Iris. Je ziet echt geen flikker op de film, maar het is echt ziek erg aan het weerlichten. Zippie. Wat is dit, Willem? Leg eens uit. Koude vaak hippie junk. Die letterlijk gewoon Het klinkt wel leuk. zijn hele lippen over een pijp heeft vanaf. En vervolgens een beetje met dingen. Ik vind het wel leuk. I show you. And this isn't the original wall anyways, so. Yeah, but still, what Yeah. would you? Er is licht aan het einde van de tunnel. Gang, gang. Waar zijn we nu? In Graz. En daar zijn we geweest, hè? Die kant. That's how we went, and the rest I haven't been. Oh, and this one. En Krakau. Like there, or did you Right. run all the way up there? Willem moest zo nodig poepen, hè? Dat hij hier gewoon met uitzicht. You want just a bit of caution? 20 minutes walk from here. Wat? Jongens, waar zijn we nu? We zijn McDonald's en Zijn we aan het doen? Max Verstappen. Aan het kijken. Ja, Formule 1. We zijn allebei Max Verstappen, het is Formule 1. nou Iglo en nou weer Max Verstappen. Goed, en hoe lang gaan we in de McDonald's zitten? Zo'n solid 2,5, 3 uur. Ja, totdat hij klaar is. We zijn met z'n drieën onderweg naar Frankfurt. Ja, auto is een grote kernkof van vliegjes. Dat is een vliegkerkhof, ja. Hier. Dat is mooi. Kijk, en dan gaan we daar langs de spiegel die ook helemaal onder zit, gaan we naar Willem. Zie paracetamol. Mooi man. Hij zat in de stoeltje. Kijk, en ook hierop zit helemaal vliegen. Er komt momenteel een vliegtuig voorbij.
Momentum reset, go go. Het vliegtuig, maar ik bedoel vliegveld. Elke auto keihard aan kan plegen. Ik denk dat je poept in een land is. Maar dit is ook open afstand. Op de 100, welkom in Nederland. Daar, ja, die hebben we ook gehad. Nou Richard. Het is hier 100, waarom is het hier 100? Oh nee! Ik heb een bord gemist, ik weet niet waar dat hier is. Richard, het is toch onbeperkt hier? Kijk, hij zegt hier onbeperkt, dus ik zou gewoon gas gooien. Ja, 115 toch? Nee, onbeperkt, dus gewoon, daar is gewoon 136. Ik ga 10 km per uur gaat en het voelt echt alsof ik stilsta. Nee, dit laten we Die gaat me gewoon bijna hier van mijn flikker af. Hij rijdt over een doorgetrokken streep! Veronique, ter afsluiting van de vakantie. Hoe is het, heeft je moeder de plantjes onderhouden? Ik heb die plant water gegeven. Ja, dat zien we. Kijk, er is een groen